ga voor jullie een stukje voorlezen uit het boek Die we in het museum. Het boek is geschreven door Judith van Helder en de illustraties zijn gemaakt door Iris Boter. Het boek gaat over 4 kinderen, genaamd Bjorn, Alex, Maaike en Smee. Zij hebben een speurdersclub genaamd de Slimboes opgericht. Laat dat kistje maar los. Jullie zijn op heterdaad betrapt, roept Alex hard door de geluidweerkaatser. Zijn stem galmt door de hele zaal heen. Het klinkt erg indrukwekkend. Bjorn houdt zijn adem in. 2 tellen lang blijft het doodstil in de tentoonstellingszaal. Maar dan horen ze de paniekerige stem van Marcel. Rennen, Fabian! We zijn verraden! Slaan op Pascal! Waar is Pascal? gilt Fabian bang. Ja, wat denk je? Bij de auto natuurlijk! Met grote stampende passen rennen de 2 mannen op de groene deur af. Bjorn staat klaar om van zijn keukentrap af te springen. De nekken van de mannen. Alex smijt zijn geluidweerkaatsers in de hoek om zijn handen vrij te hebben. Het touw! schreeuwt Bjorn. Nu! Oké. En Smee geeft een stevige ruk aan de touw. Zo stevig dat het andere uiteinde uit Maaike's handen schiet. En Smee rolt achterover tegen de keukentrap aan en Bjorn verliest zijn evenwicht. Help! Hij valt met trappenal achterover. Daar zijn ze! roept Maaike. Doe iets! Marcel dendert de keuken in, met Fabian op zijn hielen. Alex aarzelt dit even, maar laat zich dan lang uit voor de voeten van Marcel vallen. Marcel struikelt en het kistje vliegt uit zijn handen, recht op Bjorn af, die net weer overeind krabbelt. Bjorn, vangen! schreeuwt Alex. Bjorn ziet het kistje op zich afkomen en strekt zijn handen uit. Maar Fabian is hem net voor. Hij grist het kistje naar zich toe en kijkt hem aan. Kleine etterbak, schrijft hij. Bjorn doet snel een stap naar achteren. Daar ligt de keukentrap nog steeds. Hij probeert zijn evenwicht nog te bewaren, maar is te laat. Hij valt weer achterover. Fabian draait zich om naar Marcel. Het zijn maar een stel nieuwsgierige kinderen. Ik wil Pascal, schreeuwt hij. Wanhopig doet Bjorn een graai. Hij krijgt de hap van Fabians schoen te pakken. Fabian valt op de grond, maar blijft het kistje vasthouden. Hij trapt van zich af. Bjorn bijt op zijn lippen en blijft met 2 handen de schoen van Fabian vasthouden. Op de schoen en de sok rent hij de keuken uit, voordat die man hem tegen kan houden. Pascal, we hebben je hulp nodig! Hoort Bjorn nog roepen. Bjorn staat op en kijkt verbijsterd om zich heen. Dit verloopt helemaal niet zoals hij van plan was. Ga lekker bij je klas zitten.